dames en heren, beste autosportliefhebbers. Nou, autosportliefhebbers, we zeggen oldtimer freaks. We zijn er weer bij voor de start van de 13e editie van deze internationale Honnoland Rally. Het mooie weer is weer de thuishaven en we gaan dit jaar richting Luxemburg. Ongeveer een 80-tal vertrekkers hebben we aan de start. In twee disciplines, de tourklasse uiteraard en de sportklasse. Ik hoop dat jullie er leuk van kunnen gaan genieten. Prachtige beelden gaan we schieten in deze wedstrijd. Ik zeg graag toi toi en back to nostalgie. Ja, we zijn door België al gereden, dames en heren, beste autosportliefhebbers. En we zijn beland in Luxemburg. Ja, Luxemburg, dat zegt alles. Tanken uiteraard, ook voor onze rallywagens. Die gaan le plein doen, zoals dat hier in Luxemburg zeggen. Ze doen alles lekker vol en dan gaan ze uiteraard weer verder. We zijn dan hier bij TC9 beland. En lachende gezichten, maar we gaan de avond in. Dus afwachten. We kijken even op de klok. Het is nu 11:15. Dus we hebben nog heel wat uurtjes te lopen met onze heren en dames in de rallywagens. Wij gaan meevolgen. We zien ons in Duitsland. Hoi! Heavy metal thunder, racing with the wind.